Maar we moeten ons wel realiseren dat het maanden of zelfs langer kan duren om groepsimmuniteit op te bouwen. Maar wat heb je nou gezien in die hele zware maanden en wat kunnen we daarvan leren voor de toekomst? Dus we hebben een toespraak gehad over groepsimmuniteit. Ik weet niet van een toespraak over groepsimmuniteit, die heb ik niet gehoord. De toespraak waarin het ging over groepsimmuniteit heeft de premier zelf gehouden. Dat is hij echt niet vergeten. Ja, voorzitter, nogmaals, ik heb geen toespraak gehad over groepsimmuniteit. Maar we moeten ons wel realiseren dat het maanden of zelfs langer kan duren om groepsimmuniteit op te bouwen. En de minister-president zegt nu, die toespraak over groepsimmuniteit, die kan ik mij niet herinneren, die heb ik niet gehouden. Ik denk dat heel veel Nederlanders die zich wel kunnen herinneren. Dat we in afwachting van een vaccin of medicijn de verspreiding van het virus kunnen afremmen en tegelijkertijd gecontroleerd groepsimmuniteit op kunnen bouwen. Dat moet ik uitleggen. Wie het virus heeft gehad, is daarna meestal immuun. Net als vroeger met de mazelen. Hoe groter de groep die immuun is, hoe kleiner de kans voor het virus om over te springen op kwetsbare ouderen en mensen met een zwakke gezondheid. Met groepsimmuniteit bouw je als het ware een beschermende muur om hen heen. Dat is het principe. Maar we moeten ons wel realiseren dat het maanden of zelfs langer kan duren om groepsimmuniteit op te bouwen. En in die tijd moeten we mensen die een groter risico lopen zoveel mogelijk afschermen. Ik weet niet van een toespraak over groepsimmuniteit, die heb ik niet gehoord. Ja, voorzitter, nogmaals, ik heb geen toespraak gehad over groepsimmuniteit.